Koning Willem-Alexander en koningin Maxima brengen Joet een visite om Friesland. Ze beginnen in Ljouwert. Jij bent de vrouw van een van de koetsiers, toch? Ja, dat klopt. En hoe weer het Knierskerk? Nou, heel geweldig. Maar wel spanning hier. Ja, ik zie de kriebels een beetje. Hoe kon je dat zien? Ah, nou ja. Als je dat zou aankomen, zeggen de beide mannen, dan denk je dat we dit beleven mooi is. Dus ja, we gingen niet auto over het spanning, maar nu niet helemaal. Er is net volle tijd, want om 10 uur wil het koninklijk peer in Akkeren wezen. En ik, de Jouwer, Eerlehuizen en Starum staan nog op het programma. Ja, fantastisch iets. Schitterend om hen te zien. Echt zeggen prachtig. Waaruit Maxima natuurlijk. Ja, heel leuk om erbij te wezen. Ik heb eigenlijk wel gejuicht. Toegejuicht. En ja, dat was wel een beetje. Ik stond aan de kant hier met Max. En ja, dat was het wel.